Het geschreeuw sneed, door de marmering, gane, als skodok, echo end, tussen de goden, pilaren, van, het. Het was het geluid, van, ziel, die in stukken, werd, gescheurd, klagzang, die niet, verstoord. Binnen deze heilige muren, waar de Romeinse macht zich in haar meest absoluut vorm manifesteerde. Maar daar zat Julian, amper 15 jaar, oud, op de koude vloer geknield, zijn tranen vermengd met het bloed dat van zijn gebarsten lippen droop, terwijl Constantijn zei, keizer, veroveraar, roofdier, toekeek met ogen die schitterden van een ziekelijke voldoening. Het jaar was 3 na Christus en het Romeinse Rijk had zojuist een nieuwe keizerin verwelkomd. Een keizerin die nog geen 16 lentes had geteld. Julian Flavius was geboren in een patriciersfamilie in Constantinopel, de zoon van een gerespecteerde senator die decennia lang trouw aan het Rijk had gediend. Zijn schoonheid was legendarisch, zelfs binnen de aristocratische kringen, goudblond haar als rijp, groen, ogen die aan geslepen smaragden deden denken, en een delicate gelaatstrekken die de mooiste jonkvrouwen van het Rijk jaloers zouden maken. Zijn opvoeding was voorbeeldig, hij beheerste het klassieke Latijn, het Grieks, de retoriek en de filosofie. Op 14-jarige leeftijd declameerde hij al Virgilius uit het hoofd en debatteerde hij over platonische concepten met geleerden die 3 keer zo oud waren. Hij was het juweel van de familie, bestemd voor een schitterende toekomst in de Senaat of misschien als gouverneur van een welvarende provincie. Het lot echter had heel andere plannen voor deze jongeling met engelachtige schoonheid. Constantijn zei had de troon besteekt na de dood van zijn vader, Constantijn de Grote, en deelde het Rijk met zijn broers in een opvolging die stabiliteit beloofde, maar die al snel een onuitputtelijke bron van conflicten en paranoia zou blijken te zijn. Op 32-jarige leeftijd stond de nieuwe keizer bekend om zijn berekende vreedheid en zijn bijzondere verlangens. Lang, breed geschouderd, met altijd perfect gestyled donker haar en een baard die een marmeren gezicht omleeste, bezat Constantijn zei de fysieke aanwezigheid van een ware keizer. Maar achter die donkere ogen school iets verontrustends en honger die de slaven en dienaren van het paleis goed kenden en nog meer vreesden. De eerste ontmoeting vond plaats tijdens een banket dat Julians vader gaf ter eer van een militaire overwinning aan de grenzen van de Donau. Senator Flavius had de deuren van zijn villa geopend voor de keizer en zijn gevolg, een eer die evenveel had gekost als het jaarlijkse budget van een kleine stad. Julian werd samen met de andere kinderen van de aanwezige edelen voorgesteld, een protocolaire formaliteit die slechts enkele minuten zou duren. Maar toen de jongeling zich voor de keizer boog, de perfecte buiging uitvoerde, die hij tientallen keren had geoefend, veranderde er iets in de sfeer van de zaal. Constantijn zei richtte zijn blik een tijd lang op de jongeling, die oneindig leek. De andere gasten vervolgden hun gesprekken, de wijn bleef stromen, de muzikanten bleven hun lieren bespelen, maar een bijna tastbare spanning installeerde zich tussen de keizer en de adolescent. Julian voelde het gewicht van die blik als een onzichtbare hand die zijn gezicht streelde langs zijn nekkleed, elk lijntje van zijn nog ontwikkelende lichaam verkend. Toen hij eindelijk zijn ogen oplichtte, zag hij een uitdrukking die hij nooit meer zou vergeten: puur, bezitters, roofzuchtig verlangen. Wat een interessante jongeman,
mompelde de keizer, zijn lage stem galmde boven het gefluister van de gesprekken uit. Julian gehoorzaamde, elke stap duurde een eeuwigheid. Constantijn stak zijn hand uit, versierd met gouden ringen en edelstenen, en raakte zachtjes de kin van de jongeling aan, zijn gezicht naar het licht van de fakkels kantelend. De keizerlijke vingers waren koud, hard, maar de druk was zacht, bijna teder. Julian beefde, niet wetende of het angst was, of dat zijn jonge lichaam reageerde op gevoelens die hij niet begreep. Een mooi gezicht, vervolgde de keizer, zijn stem nu lager, intiemer, ogen die dichters tot tranen van inspiratie zouden kunnen brengen, en die hout, de keizerlijke duim, gleed over Julians wang, die voelde hoe zijn benen zwak werden. Zacht als zede, senator Flavius observeerde de scène met toenemend ongemak, maar waagde het niet te onderbreken. Niemand onderbrak een keizer, zeker niet als zijn stemmingen zo onvoorspelbaar waren als die van Constantijn zei. De andere gasten begonnen onder elkaar te fluisteren, sommigen met jaloezie, anderen met medelijden. Iedereen wist wat die keizerlijke aandacht betekende. In de weken die volgden begonnen er geschenken aan te komen bij de villa van de Flavi. Zijden uit China, specerijen uit India, juwelen die meer waard waren dan hele eigendommen. Alle specifiek geadresseerd aan Julian. Bij elk geschenk hoorde een uitnodiging voor een diener in het paleis om te spelen in het Circus Maximus bij te wonen, om te wandelen door de keizerlijke tuinen. De jongeling had geen andere keus dan te accepteren. Tijdens deze ontmoetingen toonde Constantijn zich charmant, intelligent, bijna vaderlijk. Hij sprak over filosofie, literatuur, politiek. Hij leek oprecht geïnteresseerd in Julians meningen, stelde scherpe vragen en luisterde aandachtig naar zijn antwoorden. Maar er waren altijd die momenten en langdurige aanraking van de hand, vingers, die speelden met het goudblonde haar, blikken die te lang duurden. Julian begon te begrijpen dat hij werd gecourteerd, zoals een jonkvrouw zou worden gecourteerd door een aanbidder. De realisatie sloeg hem als een vuistslag in de maag. De eerste keer dat de keizer hem kuste, bewonderde Julian een standbeeld van Apollo in de paleistuinen. De zon hing onder, kleurende het marmer in gouden tinten, en de lucht was geparfumeerd met jasmijn. Constantijn naderde van achteren, stil als een schaduw, en zijn handen rusten op de schouders van de jongeling. Julian voelde zijn lichaam versteven, als zijn instincten schreeuwden gevaar. Maar hij kon niet wegrennen. Waar zou hij heen vluchten van de keizer van Rome? Je bent mooier dan Apollo, fluisterde Constantijn in zijn oor. Zijn warme adem deed Julian rillen. De goden hebben jou voor mij geschapen. En toen draaide hij zich om. Zijn handen klemden Julians gezicht stevig vast en hij kuste hem. Het was niet zacht, het was bezitterig, wanhopig, pure honger. Julian voelde tranen in zijn ogen springen, maar waagde het niet om zich te verzetten. Toen ze zich van elkaar losmaakten, glimlachte Constantijn, een glimlach die zijn ogen niet bereikte. Je zult mijn vrouw zijn, zei hij, alsof hij verklaarde dat de hemel blauw is. We trouwen volgende maand, laat zien, het keizerlijk paleis, Rome. Julian probeerde te protesteren, zijn woorden kwamen er haperend uit. Keizer, ik ben een man, ik kan niet, je kunt en je zult. Constantinus' stem was nu ijskoud. Of wil je liever dat je familie verdwijnt? Ongelukken gebeuren, Julian. Mensen raken verloren, hele families kunnen gewoon ophouden te bestaan. De glimlach verliet zijn lippen nooit, maar zijn ogen werden donker als de lucht
voor een storm. Julian begreep het, was geen keuze, was nooit een keuze geweest. Hij was een pion in een spel, veel groter dan hij zelf, en opschekt om de grillen van een man te bevredigen, die de macht over leven en dood had, over iedereen in het rijk. De huwelijksceremonie was een spektakel van weelde en obsceniteit. Julian werd gekleed in een traditioneel vrouwelijk gewaad, maar gemaakt van het fijnste paarse linnen, geborduurd met gouden draden. Zijn hoofd werd gekroond met een krans van gouden loorderbladeren, en zijn ogen werden omlijnd met kool, zoals gebruikelijk was voor bruiden. De jongeman kon zichzelf bijna niet herkennen in de gepolijste bronzen spiegel die hem werd getoond. Gedurende de hele ceremonie hield Julian zijn ogen op de grond gericht. Hij kon de blikken van de menigte niet verdragen, sommigen geschokt, anderen nieuwsgierig, velen vermaakt. Hij hoorde gefluister, gedempte gelach, opmerkingen over zijn schoonheid, speculaties over wat er in de bruidskamer zou gebeuren. Toen het moment aanbrak om ja te zeggen, klonk zijn stem als een gebroken fluistering. Constantinus daarentegen straalde tevredenheid uit. Hij had gekregen wat hij wilde. Het mooiste wezen van het rijk behoorde nu volledig aan hem toe. De huwelijksnacht was een nachtmerrie die Julian nooit uit zijn geheugen zou kunnen wissen. Constantinus was tegelijkertijd brutaal en teder, bezitterig en liefkozend, alsof twee verschillende personen in hetzelfde lichaam woonden. Julian bloedde, huilde, smeekte om genade, maar de keizer was verloren in zijn eigen ziekelijke passie. Toen het eindelijk voorbij was, uren later, lag Julian in bed als een kapotte pop, zijn zuiverheid verbrijzeld, zijn ziel gefragmenteerd. Nu ben je echt van mij, fluisterde Constantinus, terwijl hij over het gouden haar bevlekt met tranen streek. Mijn mooie keizerin, als je tot hier bent gekomen in dit aangrijpende verhaal, is dat omdat je de diepte van de menselijke tragedie begrijpt die we aan het verkennen zijn. Verhalen zoals die van Julian dagen ons uit om de grenzen van macht en vrijheid te bevragen, maar verbinden ons ook met universele aspecten van lijden en menselijke weerstand. Als deze inhoud je op de een of andere manier raakt, als het je aan het denken en voelen zet, dan vraag ik je om te overwegen je te abonneren op het kanaal en het notificatiebelletje te activeren. Het is niet alleen om meer verhalen zoals deze te ontvangen, het is om deel uit te maken van een community die diepe verhalen waardeert, die niet wegloopt voor de meest duistere aspecten van de menselijke ervaring. Elke abonnee geeft ons de kracht om door te gaan met het brengen van deze vergeten verhalen, deze fragmenten van de menselijkheid die herinnerd moeten worden. Jouw deelname doet ertoe, want verhalen zoals die van Julian verdienen het om verteld en gehoord te worden. De maanden die volgden waren een langzame afdaling naar de hel. Julian werd ondergebracht in de vrouwenverblijven van het paleis, omringd door dienstmeisjes en eunuchs, officieel behandeld als keizerin. Hij leerde lopen met de vereiste houding, te glimlachen wanneer nodig, te zwijgen tijdens de officiële banketten, terwijl Constantinus zijn vrouw tentoonstelde als een levende trofee. Maar achter het masker van berusting stierf er langzaam iets binnen in Julian. Zijn brieven aan zijn familie werden onderschept en gecensureerd. Elke verwijzing naar zijn ware toestand werd verwijderd, vervangen door fictieve verslagen van huwelijksgeluk. Zijn ouders ontvingen alleen berichten
over hoe goed hun dochter het deed als keizerin, hoe trots ze moesten zijn. Julian stopte al snel met schrijven. Wat was het nut om te liegen tegen de enige mensen die zijn lijden misschien konden begrijpen? Constantinus op zijn beurt leek oprecht te geloven dat Julian zijn nieuwe rol begon te accepteren en zelfs te waarderen. Hij interpreteerde het zwijgen van de jongeman als tevredenheid, zijn onderwerping als toenemende liefde. Hij werd nog bezitteriger, beschermender, als een verzamelaar die zijn meest waardevolle stuk bewaart voor nieuwsgierige ogen. Julian werd zelden in het openbaar gezien, en wanneer hij verscheen, was hij altijd aan de zijde van de keizer, gekleed in kleding die zijn seksuele identiteit nog meer verwarde. Maar de geruchten verspreidden zich door de tavernes en markten van Rome als een lopend vuurtje. Er werd gefluisterd over de jonge keizerin die nooit had gemenstrueerd, over dienaren die beweerden haar rechtop staan te hebben zien urineren, over hoe haar stem dieper klonk wanneer zij dacht alleen te zijn. Een paar moedige senatoren begonnen de wettigheid van het huwelijk in twijfel te trekken, maar hun stemmen werden snel de kop ingedrukt, sommigen door omkoping, anderen door angst, en sommigen verdwenen gewoon. De jongeman die Julian Flavius was geweest, begon te fragmenteren. Overdag speelde hij de rol van onderdanige echtgenote, maar 's nachts, alleen in zijn vertrekken, overwoog hij manieren om aan zijn gouden gevangenis te ontsnappen. Hij dacht aan zelfmoord, maar de voorzorgsmaatregelen van het paleis waren streng. Geen touw, geen mes, geen gif was binnen zijn bereik. Hij dacht aan vlucht, maar waarheen zou hij vluchten? Constantinus controleerde niet alleen Rome, maar een groot deel van de bekende wereld. De maanden veranderden in jaren. Julian, nu alleen bekend als de keizerin, leerde navigeren door de verraderlijke wateren van de paleispolitiek. Hij ontdekte dat hij onverwachte bondgenoten had onder de eunuchs en dienstmeisjes, mensen die begrepen wat het betekende om je identiteit met geweld te laten veranderen. Zij brachten hem nieuws uit de buitenwereld, kleine troost en soms gewoon een medelevende menselijke aanwezigheid. Via deze bondgenoten hoorde Julian dat zijn vader was gepromoveerd tot gouverneur van een afgelegen provincie in Brittannië, effectief verbannen van Rome en elke mogelijkheid om zich te mengen in het huwelijk van zijn zoon. Zijn moeder was gestorven aan een plotselinge koorts en Julian vermoedde dat het niet natuurlijk was geweest. Constantinus elimineerde systematisch elke connectie die Julian had met zijn vorige leven, dus de nachten met de keizer werden een ritueel van geweld, vermomd als passie. Constantino wisselde af tussen momenten van bezitterige tederheid en uitbarstingen van woede, wanneer Julian niet met het verwachte enthousiasme reageerde. De jonge man leerde plezier veinzen, op het juiste moment te kreunen, woorden van liefde te fluisteren, die doodgeboren werden in zijn keel. Het was een performance die hem bij elke uitvoering stukjes van zijn ziel kostte, maar in het derde jaar van zijn gedwongen huwelijk ontdekte Julian iets dat alles zou veranderen. Constantino was van plan hem officieel als vrouw te adopteren, voor de Senaat geboorteactes te wijzigen, een nieuwe wettelijke identiteit te creëren, die elk spoor van wie hij was volledig zou wissen. Het zou niet langer alleen een jonge man zijn die gedwongen werd als vrouw te leven, hij zou wettelijk in een vrouw worden veranderd, zonder mogelijkheid
van terugkeer. De ontdekking kwam via een document dat uit de kleren van Constantino viel na een van zijn nachtelijke bezoeken. Julian las de woorden met toenemende afschuw, voorbereide decreten, berekende steekpenningen, vals getuigen, al gekocht. Zijn geboortenaam zou uit de keizerlijke registers worden gewist. Julian Flavius zou zelfs op papier niet meer bestaan. Die nacht brak er iets definitief binnen de jonge man. Niet meer de verlammend angst van de eerste maanden. Niet meer de melancholieke berusting van de tussenliggende jaar. Koude, kristalheldere woede begon in zijn borst te groeien, als ijs dat zich vormt op een diep meer. Als Constantino zijn identiteit wilde uitwissen, dan zou Julian hetzelfde met hem doen. Vanaf die ontdekking begon Julian niet aan een vlucht te plannen, maar aan wraak. Hij begon meer aandacht te schenken aan de politieke gesprekken, tijdens de dieners, namen van ontevreden generaals te memoriseren, de allianties en vijandschappen binnen het paleis in kaart te brengen. Hij ontdekte dat verschillende senatoren diep verontrust waren over de excessen van de keizer, maar niemand durfde de eerste stap tegen hem te zetten. Met behulp van zijn unieke positie, onzichtbaar als vrouw, maar met intieme toegang tot de keizer, begon Julian een web van samenzwering te weven. Een woord hier, een stukje informatie daar, kleine verbale giften, verspreid met de finesse van iemand die had geleerd te overleven in de gevaarlijkste omgevingen. Het ging niet alleen om het vernietigen van Constantino, het ging er om een fout, de stukje van zichzelf terug te winnen in het proces. Het plan duurde meer dan een jaar om uit te voeren. Julian manipuleerde zorgvuldig de paranoïde gedachten van de keizer, fluisterde twijfels in over de loyaliteit van bepaalde generaals, bevestigde vermoedens die Constantino al koesterde overlijden van de Senaat. Tegelijkertijd plante hij, via zorgvuldig uitgekozen tussenpersonen, valse bewijzen die Constantino betrokken hield bij plannen om zichzelf tot levende godheid te verklaren, een godslastering die zelfs de meest decadente Romeinen niet zouden tolereren. De uiteindelijke samenzwering betrof een dozijn senatoren, 3 invloedrijke generaals en de Praetoriaanse prefect zelf, mannen die Julian zorgvuldig had geselecteerd en gemanipuleerd, waardoor elk geloofde dat hij de werkelijke leider van de beweging was. De schoonheid van het complot lag in zijn eenvoud tijdens een privébanket, waar Constantino ontspannen zou zijn en alleen omringd door vrienden, zou een ogenschijnlijk toevallig gesprek over de grenzen van de keizerlijke macht zodanig worden geleid dat de keizer zijn ware goddelijke ambities zou onthullen voor getuigen die al geneigd waren hem als een tiran te zien. Op de gekozen avond droeg Julian haar mooiste kleren, een rode zijden stola, die Constantino haar had gegeven op hun huwelijksverjaardag, juwelen die fortuinen waard waren, exotische parfums. Ze wilde voor de laatste keer mooi zijn voor de keizer. Tijdens het banket speelde ze de perfecte rol van toegewijde vrouw, schonk wijn, glimlachte op de juiste momenten, fluisterde zoete niets in het oor van haar man. Toen het gesprek zich tot de politiek wendde, zoals Julian wist dat het zou gebeuren, leverde hij zijn enige verbale bijdrage van de avond. Mijn liefste, zei hij met de zachte stem die hij in de loop der jaren had geperfectioneerd. Vertel deze mannen over je plannen voor het Rijk, over hoe je door de eeuwen heen zult worden herinnerd.
Het was een onschuldige uitnodiging gedaan door een trotse vrouw, maar Julian kende Constantino goed genoeg om te weten dat de keizer de gelegenheid om op te scheppen niet zou weerstaan, en zo sprak Constantino, bedwelmd door de wijn en de aanbidding die hij in het gezicht van Julian zag, onthulde hij grootse plannen om het rijk te hervormen, zich boven de gewone stervelingen te verheffen, aanbidding te eisen niet alleen als keizer, maar als zoon van de goden. Elk woord was een vergiftigdeel die het doel trof, elke zin een veroordeling die uit zijn eigen lippen kwam. Julian zag de gezichten rond de tafel verharden, zag de blikken koud worden, voelde het exacte moment waarop loyaliteit veranderde in verraad. Hij hoefde niets meer te doen, de valstrik was gezet en Constantino was er recht in gelopen. De dood van de keizer kwam die avond niet, maar in de weken die volgden. Eerst geleidelijke politieke isolatie, dan ontdekkingen van compromitterende brieven in zijn vertrekken, ten slotte formele beschuldigingen van verraad aan de Senaat en het Romeinse volk. Julian keek alles toe vanuit haar bevoorrechte positie, bood troost aan de paranoïde echtgenoot die begon te beseffen dat de wereld zich tegen hem keerde. Toen Constantino uiteindelijk in zijn eigen vertrekken werd gevangen genomen, beschuldigd van samenzwering tegen de staat, keek hij Julian aan met een uitdrukking van totale onbegrip. Waarom, fluisterde hij oprecht verward, ik hield van je, ik heb je alles gegeven. Julian naderde hem voor de laatste keer, haar schoonheid onaangetast door de jaren van kwelling, haar groene ogen nu koud als jade. Je hebt me alles gegeven, stemde ze zachtjes in, behalve het enige dat echt belangrijk was. Je hebt me alles gegeven behalve mezelf. De executie van Constantino de was snel en efficiënt, zoals het een verrader van de staat betaamde. Julian was aanwezig gekleed in passende rouwkleren, de rol van verwoeste weduwe spelend, maar toen het zwaard van de beul viel en de kop afhakte die ooit woorden van bezitterige liefde in haar oren had gefluisterd, voelde Julian geen verdriet, maar een vreemde, bijna vredige leegte. Na dood van de keizer werd de juridische kwestie van zijn huwelijk een delicaat probleem voor de Senaat. Julian bleef technisch gezien de weduwe keizerin, met recht op pensioen en eigendommen, maar iedereen kende de waarheid over haar identiteit. De gevonden oplossing was elegant. Julian zou met eer en een royale vergoeding teruggegeven worden aan haar familie, maar onder de voorwaarde dat ze nooit meer in het openbaar zou verschijnen of over haar jaren in het paleis zou spreken. Julian accepteerde de voorwaarden zonder aarzeling. Op de dag dat ze het paleis voor de laatste keer verliet, droeg ze mannenkleding die ze 4 jaar niet had gedragen. Het ruwe materiaal tegen haar huid voelde vreemd aan na jaren van zijde en fijn linnen. Ze keek zichzelf in de spiegel aan en zag een vreemde, nog steeds mooi, maar met een hardheid in haar ogen die er niet was bij de jonge vrouw die jaren geleden die muren was binnengegaan. Ze keerde terug naar de familievilla, maar ontdekte dat er geen huis meer was om naar terug te keren. Haar ouders waren dood, haar zussen getrouwd en verspreid over het rijk, haar eigendommen geconfiskeerd en herverdeeld. Julian, of wie ze nu ook was, vond zichzelf volledig alleen in de wereld. De laatste jaren van haar leven bracht ze door in een christelijk klooster in de bergen, ver van Rome en van iedereen die haar zou kunnen herkennen.
Ze nam de naam broeder Marcus aan en wijde zich aan theologische studies en het kopiëren van manuscripten. De monniken kenden haar ware identiteit nooit en zagen alleen een vrouw van opvallende, maar melancholieke schoonheid, die weinig sprak en nog minder lachte. Julian stierf op 28-jarige leeftijd aan een koorts die de artsen niet konden identificeren, maar die de monniken aan Gods wil toeschreven. Haar laatste dagen bracht ze door in delirium, sprak ze in talen die niemand herkende, riep ze namen die niemand kende. Op het allerlaatste moment klaarden haar ogen echter even op en fluisterde ze één woord: vrijheid. Ze werd begraven op het kerkhof van het klooster onder een eenvoudig houten kruis met de inscriptie: broeder Marcus, getrouwe dienaar van Christus. Er werd geen melding gemaakt van haar vroegere leven, van de keizerlijke juwelen die ze had gedragen, van de jaren die ze als keizerin van Rome had doorgebracht. De officiële geschiedenis vermeldde dat Constantinus de Roman ongetrouwd was gestorven, waarbij zijn huwelijken discreet werden weggelaten uit de keizerlijke registers. Maar in de herbergen van Rome, in de bordelen en in de machtscirkels waar geheimen klankbaar waren, werd het verhaal van Julian, de jonge vrouw, die gedwongen werd tot huwelijk en een keizer vernietigde, in fluistertonen verteld. Sommigen zeiden dat ze een engel was, die door God was gezonden om goddeloosheid te bestraffen. Anderen geloofden dat ze de duivel zelf was, die schoonheid gebruikte om verwoesting te zaaien. De waarheid was, zoals altijd, complexer en menselijker dan elke legende. Julian vertegenwoordigt iets dat haar tijd en specifieke omstandigheden overstijgt. Het menselijk vermogen om het ondraaglijke te overleven, om kracht te vinden in de eigen vernietiging, om slachtofferschap, om te zetten in agency. Haar schoonheid was haar vloek, maar ook haar wapen. Haar jeugd werd gestolen, maar niet haar intelligentie. Haar identiteit werd gefragmenteerd, maar niet haar wil. Het verhaal van Julian confronteert ons met ongemakkelijke vragen over macht, toestemming, identiteit en vraagt die door de eeuwen heen tot op de dag van vandaag weer klinken. In een wereld waar broedkracht nog steeds vaak het lot van de meest kwetsbaren bepaalt, waar schoonheid zowel een valkuil als een zegen kan zijn, waar overleven soms de verraad van jezelf vereist, blijft Julian een complex en verontrustend symbool. Ze was geen held in de traditionele zin, geen passief slachtoffer, nog een berekenende schurk. Ze was gewoon menselijk, kwetsbaar, verkrachtig, in staat tot liefde en haat, tot onderwerping en rebellie, tot zelfvernietiging en vernieuwing. Haar leven was een tragedie in de meest klassieke zin, het verhaal van iemand die gevangen zat in omstandigheden die groter waren dan zichzelf, maar die toch een manier vond om haar wil uit te oefenen, zelfs als de prijs haar eigen ziel was. Het klooster waar Julian haar laatste jaren doorbracht, werd slechts 2 decennia na haar dood verwoest door barbaarse invallen. De stenen werden verspreid, de manuscripten die ze zo zorgvuldig had gekopieerd werden verloren of verbrand, en zelfs haar graf verdween onder het gewicht van de eeuwen. Maar het verhaal overleefde, werd van mond tot mond doorgegeven, getransformeerd en verfraaid bij elke herhaling, tot het meer mythe dan geschiedenis werd, meer symbool dan feit.
Misschien is dat de ware overwinning van Julian, niet alleen overleefd te hebben, niet alleen wraak te hebben genomen, maar om eeuwig te worden, op een manier die zelfs Constantinus in met al zijn keizerlijke macht niet kon bereiken. De keizer wordt herinnerd, als hij al wordt herinnerd, als een voetnoot in de geschiedenisboeken. Julian daarentegen leeft voort, in de schaduwen tussen de woorden, in de stille ruimtes, tussen de geregistreerde feiten, in het onbepaalde gebied, tussen waarheid en legende, waar de verhalen die er echt toe doen verblijven. En zo eindigt het verhaal van de jonge vrouw die gedwongen werd tot huwelijk met een wrede keizer, niet met keizerlijke eer of marmeren monumenten, maar met iets veel waardevollers, de zekerheid dat zelfs in de meest wanhopige omstandigheden, zelfs als alles verloren lijkt, de menselijke wil een manier kan vinden om te overwinnen. Niet altijd op de manier die we zouden verwachten, niet altijd met het einde dat we zouden wensen, maar altijd met een waardigheid die geen aardse macht volledig kan vernietigen.